Dit is Madé. Zij is mbo-studente en ik nog eens een heel goeie in. Ze doet zelfs mee aan een landelijke wedstrijd van meest succesvolle stagiaire. Maar een diploma zit er net in, want ze had geen verblijfsvergunning. Dat is heel naar en onwis. Het is maar één van de zaken dat ze het zien onrint. Gewoon wij, jaren we net het meest uit de gezinslocatie. Maar Madé wil heel graag dat wij als mierskip weten hoe het leven voor haar en oren jongeren is. Er zijn heel veel mensen die niet precies weten hoe het leven op een AZC is voor een persoon. Daarom wou ik even zeggen om mensen even informatie te krijgen hoe het leven is. Want als ze bij het AZC komen, dan zien ze gelijk niet hoe wij daar leven. Vanwege het gevoel en zo. Van de jong worden er meer verhalen verteld in Burgum. Hoe bijna in gezinslocaties. Defence for Children is ook aanwezig. De situatie van Madé is een voorbeeld van honderden bijen in het land. Ik ben erbij omdat wij als Defence for Children het ook heel erg belangrijk vinden dat de persoonlijke verhalen van de kinderen die in de gezinslocatie wonen, hier in Burgum, maar ook elders in Nederland, dat die bekend worden gemaakt. Er zijn honderden kinderen die in die locaties verblijven omdat ze asielrechtelijk zijn uitgeprocedeerd. Veel van hen zitten nog wel in een procedure en worden geconfronteerd iedere dag met de onzekerheid over de vraag of ze wel of niet in Nederland mogen blijven. Vaak ook nadat ze hier al heel veel jaren zijn. De enige motivatie wat ik op dit moment heb is alleen maar mijn school en de studie. En ik doe ook mijn best hiervoor. En verder heb ik eigenlijk niets te doen op het AZC. Ja, je kan eigenlijk niet zoveel doen. In Burgum is het soms hier onrustig. Uitzetting zou grote impact op de mensen en benamelijk de band. Dat is net makkelijk. Het is niet zo leuk. Iedereen is depressief? Ja, de meeste wel. Want op onze gezinslocatie zijn de meeste mensen uitgeprocedeerd. En ze weten helemaal niet of ze terug moeten of ze moeten een nieuwe procedure openmaken. Het is best spannend. Neffens vechters zou direct meer dienen worden kennen onder de situatie van de gezinnen in onwessigens. Wat ons betreft zou het beter zijn voor kinderen en gezinnen als dat niet zo afgelegen zou zijn, maar dat zij meer in de maatschappij zich zouden kunnen begeven.